Televidente, boa noite e bem-vindo de nosso programa Cadena Invisível de Grupo de Diálogo Bonaire. De nosso programa, maneira sempre, nós estamos conversando com Steven Cecília. Steven, boa noite e bem-vindo de nosso programa. Boa noite, televidente. Boa noite, Arthur. Conta com a pai. Também é bom e nós estamos basta boa reação do programa não e o que está de apreciar. Steven, ponto importante está que nosso papo já passado tocando inteira fundação de nossa comunidade e com ele a outro nome não nós somos filho de Forte Dalmina na Ghana e também de militar não que faleceu na Ghana e que na Kerkhoff of lá nos bisa na Santana da maneira também nós temos Santana. Isso é nada coisa palpável que nós podemos mirar, que nós podemos trace back, que nós podemos vai back da história visual. Isso é nada monumento, pode ser de Santana, pode ser de edifício, pode ser de portrait, pode ser de quem da família de quem, então pode relatar na história que o por passa. Por exemplo, se você Parque Wilhelmina, bom, por conta de Wilhelmina, banda de Wilhelmina, botar em Way, quem está Wilhelmina, mami quem, e botar em também que tem caso de casar é bio com a bira bastante colégio, botin Passangrang, botin para escola, botin kerk protestante, todo tipo de coisas botin, com aí tem uma avalanche de história e também de placate de Johan van Walbeek. Ah, sim. Pero você reparar também que o protestante está de religião que está dominando a Bonaire por mim. Te conecta? Sim, não estava a prometer, mas depois de 1848, com Monsenhor Nieuwend, com a Quinça batizar o cativo para católico, para sobre o protestante na nota que nunca é preto por assim também nenhum banco de kerk e eu era pastor Nieuwend com o pastor não a toma encargo de não para convertir o cativo não de parte da religião católica. Nós temos parte aí nós temos vídeo que nós vai mostrar para tu rende por compreender de que se trata, que vai tocando Groningen. Nós temos lá um vídeo tocando com Sapamier, que com o vídeo que também ser nós algo que nós estamos para praticar na Bonaire, fazendo estudo de história. Dit is de zaal waar wij portretten hebben hangen van eigenlijk rijke en bekende Groningers van vroeger. Van onder tot boven, het is echt wel... Ja, helemaal vol. Veel. Ja. Veel van deze mensen waren ook betrokken bij slavernij op een of andere manier. En op welke manier waren ze dan betrokken? Sommigen die werkten voor de VOC of voor de WIC of ze hadden plantages in bezit. En anderen die hadden bijvoorbeeld geïnvesteerd in zo'n compagnie of op een andere manier geïnvesteerd in de handel in bijvoorbeeld koloniale waren. Het ging dan vooral om status, om erbij te horen. Om erbij te horen? Ja, precies. Het ging om prestige. Ja. Deze man, Edzard Jacob Klant, dat was eigenlijk een lid van de Groningse plattelandsadel, dus die woonde op een klein kasteeltje in de provincie. En hij was een van de oprichtende directeuren van de West-Indische Compagnie. Dus hij was erbij betrokken dat ze echt een slavenhandel gingen doen. Als ik denk aan ons slavernijverleden, dan is Groningen niet de eerste plaats die in me opkomt. Nee, omdat de geschiedenis altijd heel vanuit het heden wordt benaderd. Hè? Dus wij denken nu heel vaak aan de Randstad. Maar Groningen was eigenlijk na Amsterdam en Zeeland toch het meest betrokken gebied. En dan niet alleen de stad, maar ook de hele provincie. Kun je me iets meer vertellen over deze plek? Nou ja, Sappemeer is een van de oudste Groninger veenkoloniën. Dit was allemaal, de stad Groningen had het hier voor het zeggen. Ze verdienen hier geld met het turf. Nou ja, dit is de Koepelkerk, een van de oudste gebouwen hier in Sappemeer. Je moet je voorstellen, 400 jaar geleden was hier niets. Wapen van de stad Groningen, gebouwd door de stad. Nou, aan deze kerk zijn echt heel veel verhalen rond slavernij te koppelen.
maar zitten. Oké. Welkom in deze herenbank. Weet je wat dat is, zo'n herenbank? Wat is dit precies? Het is een soort VIP-plaats. Eigenlijk is dit gewoon de skybox van de kerk. Maar wie zaten hier dan? Nou, kijk, hierboven zie je nog een familiewapen. Dus het is helemaal gepersonaliseerd. En dit was van de familie Star-Lichtenvoort. En dat waren slaveneigenaren. Oké, dus die zaten hier op de mooiste plek in de kerk eigenlijk. Ja. Er was één Star-Lichtenvoort, die heette Cornelis Star-Lichtenvoort. Die was in de jaren 1760 naar Curaçao verhuisd. Daar trouwde hij met de dochter van een grote plantage-eigenaar. En zo werd hij zelf ook eigenaar van een plantage. En na een paar jaar keerde hij hier terug naar Sappemeer. En nam hij een aantal van zijn slaafgemaakten mee als bediende. Wie waren dat dan? Dat waren Louis Alons en de moeder van Louis Alons, Sambo, en zijn zusje. Ja, kijk, en dit was dus het zomerverblijf van de familie Star-Lichtenvoort. En zeer waarschijnlijk heeft Louis Alons daar gewoond, in het personeelsvertrek. En zijn leven hier, hoe zagen zijn dagen eruit? Nou ja, hij was vooral koetsier, dus hij reed met de wagen rond. En hij was verder gewoon eigenlijk algemeen bediende. Met hoeveel mensen woonde Louis hier dan? Louis die kwam hier met zijn moeder en zijn zusje. En dan op een gegeven moment lezen we in de bronnen dat hij een lokaal meisje blijkbaar heeft versierd. En een kind heeft verwekt, buiten het huwelijk om. En dan moet hij dus met haar trouwen nadat het kind al geboren is. Dus zo komen we hem voor het eerst tegen in de bronnen. Maar even terug. Ja. Een Sappemeerse dus? Ja, lokale vrouw. Wauw. Ja. Dat laat dus eigenlijk wel zien dat hij hier onderdeel uitmaakt van deze samenleving. En hij heeft haar ergens ontmoet. Daarna volgden nog 6 kinderen, dus 7 kinderen in totaal. En toen zij overleed, is hij nog een keer getrouwd met nog een Sappemeerse vrouw. Maar dat zegt wel wat over hem, hè? Ja. Dat hij dus blijkbaar gewoon heel charmant was. En ondanks, het is misschien een beetje gek om te zeggen, maar hij was natuurlijk gekleurd. Dat hij dus toch wel echt onderdeel is geworden van die maatschappij. Ik denk dat dat minder opmerkelijk was dan wij nu zouden denken. Want er waren hier allemaal mensen in de buurt die iets met de kolonie hadden. Er liepen hier ook meer mensen van kleur rond. Dus ik denk dat het helemaal niet zo gek was als we nu denken. Hij was natuurlijk tot slaaf gemaakt op Curaçao. Werd hier naartoe gebracht eigenlijk door zijn eigenaren. Ja. Hoe vrij was hij dan? Voor de wet was hij vrij. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat je zo'n afhankelijkheidsrelatie hebt als je hier door iemand naartoe bent gebracht, dat je toch niet volledig vrij bent. Maar eerlijk is eerlijk, we weten het niet precies. Maar hij heeft er dus wel echt alles aan gedaan om onderdeel te worden van deze maatschappij. Zeker, dat kun je wel zeggen. Hij heeft in ieder geval zijn genetische vingerafdruk hier achtergelaten. Want er zijn nog honderden mensen hier in de omgeving die rondlopen die direct van hem afstammen. Ik sta hier met 3 nazaten van Louis Alons. Hoe heet jij? Louis Alons. Jij hebt gewoon de complete naam. Ik draag nog de naam van die jongen die uit 1755 hier naar Nederland is gekomen als slaaf. Ja, en die connectie, hè? Wat doet dat met je? Dat je afstamt van iemand die tot slaaf gemaakt was? Ja, dat is heel bijzonder. Dan denk je van, wat gebeurt er? Hoe is het mogelijk? Het is niet meer zichtbaar, denk ik. En ja, dat is toch wel een beetje gepaste trots. Shaila, je hebt net een krans gelegd. Hoe voel je je nu? Ik ben heel erg blij dat ik dit heb kunnen doen. Het is een heel bijzonder moment. Jullie zijn hier met z'n 3. Kennen jullie elkaar al lang? Ik kende Louis al persoonlijk. Shaila heb ik alles gesproken over de telefoon en via Facebook. En ja, best wel grappig als je erachter komt dat je dan verre neef en nicht bent. Best apart. En dat maakt het ook mooi in het leven om dat soort dingen te beseffen. Este nos trae algo opio interessante, Steven, com uma persona na 17 na 1750 e pico, tabini Holanda. E persona eita nos por visa ku anasa na Kosovo. Ela nasce na Kosovo e eta onde persona criollo. Die grupo ku abini voor die Afrika. E com a nação na Kosovo. Dus we pupuntrava si porta Louis ama, tá Sim, Louis Alons. Punta Louis Alons porta judum doing cativo com senhora africana. Pupuntra sei, monza, né? Não, pero porta então com Louis Alons tum chamo diretamente nasce na Kosovo, mama com tata africano, também foi.
porta Luis Alonso abini voor de Afrika, nou, é dat hobby. Hobby dan como muito 5, 6 anos, porta. Of die is doorzaai. E os 2 anos. Então, ora que meneer die Groningen a bike trana com só, ela casa com a senhora, of ela casa com a senhora com a ranha e plantagem, e com ela bem Holanda, com Alonso mama com a Sambo. Sambo, sim. Então com o irmão, sim. Então, essa identificar com, ora que nós chegamos na Holanda com o senhor Luis Alonso, depois de tanto ainda botar o nome Alonso na Sapomir, que ela casa, depois que a senhora faz, ela volve a casa. E em geração que atrás. Sim. Isso aqui me quer surpreender se nós que todo momento de esclavitud tem, maneira nós tinha pintar, tá? De geração de gente qual. Menino daqui, de uma certa situação, Luis Alonso se sentia confortável, anche que está dono de que chama isso, está de cativo de um gente, ele se sentia confortável junto com sua mãe, para bater o Holanda, para não drive, está sentindo bom para não drive em situação. Então, botar uma sorte de confortabilidade, temos ser como gente, como está drive que sistema que tinha agora. Sí, esa es la verdad, pero lo que está fácil, básicamente, que su dueño también de Luis Alonso, que su Sambo, que Urbano, que ok, me está Holanda con él, para no quedar atrapado. Para cuidar, amigo, seguir. Sí, para sobre no está comportando bom, tú eres ahí, ¿no? Esa identificar que en Holanda, maneira de dizer que Luis estava tendo sua liberdade. Tem sua liberdade, é claro, isso chão. Tem lá atrás, outra eu, tem lá aqui, boleto, a gente chão, morre boleto, mas. Então, sei que meni, ora ainda está sei que tem uma sorte de confortabilidade para você. Pero essa identificação, se nós vamos na Boneiro, lota bom, para sobre da conhecimento de vídeo, botar que é frau, que é arquivares ou historiador, também tem lugar. Na Groningen, não estou aqui portret não. Sim. Pero Boneiro também nós vamos aqui portret não de gezagheber não, de cantor de gezagheber. Nós estamos aqui então nós vamos aqui deputado na tem Passagram. Sim, tu é membro de coisa. Pero você comenta também um trabalho arte. Se você tem família que belo tudo para dentro do cara. Um homem color escuro, mãe color escuro. Se me sali foi ponto de vista que é fama botar tope back na Ghana, então é um fama que vai vir for de África. Estava com ele color escuro de lá. Anda você na moneda tem yanga com aparência europeu. Anda sai te como está ya hopi frapante de Boneiro. Boneiro botar ya é sungo de fama holandês por vida, porque aparência africano é sungo de fama africano porque aparência europeu. Você está bem dormindo, está mescla com o outro. Correto. Você está no conego. Abu vou colocar aí, tá de botata tá. Ok. Tá de mama tá colaborar aí na China Não, pero um forbelt. Ok. Gostar de com bebia, amiga com amiga na Fiolana, você trata de tata. É de que daí como tata aqui índio eta, de tinta mais com mescla de gente. Essa é tata onde costa. Fez tempo botar beijo com ele. Com nossa mescla com outra para a aparência que tem comunidade de Boneiro tem aqui. Pero lo que é importante de uma maneira matriz de conhecimento para nós WAC, eu tenho descendente na Holanda de Luis Alonso, ok? Na Boneiro também nós temos portopa persona com nome de lá que nós visa de gente não é descendente de África, pessoa. Se ele aqui a vir livre na aquela que fam, na a fam,
Alons. Então, naquela que agora se nós tem é fam lá que nós visa fam que não tamará na é militar não, pero fam que nós arranha que tá, por exemplo, Sicília. Oh, Bernabella. Ou Bernabella. Sim? De qual cativo está. Sim. Então, maneira nós vamos de vídeo que é nossa mira de militar na Ghana, que é fam de Yunan da fam holandês. Sim. Fam de militar não. Nós na Bonaire tem conta com 3 coisas. No, pero na Bonaire na conhece nós está que não relatar é parte de mama. Sim. Então aí da buta que hora fam na emerência fam na pero não sabe quem te tata. não sabe quem é tata. Não sabe. Mas já pensava também bisabuela, tem 3 nomes. Yanga, Amos, Gulo. Comportar, o que passa? O que está? Origem de gente não está arriba é parte de África, mas na Bonaire tem comerciante que vem no último tempo, é militar que vem com esse tempo já. Nós temos parte da Europa, nós temos indiana, mas nós temos parte que tem na Bonaire ilegal. Não o que faz tempo de espanhol. Tem nome da cor de não Santiago mesmo não de onde lá bem Santiago Molina Santacobo Molina de onde lá bem pero se nós não sabemos de onde vem nós temos que lá que para teoria que nós sabe com sim é verdade pero botanha se que tem nome na francês que depois da revolução francesa com a revolução na Haiti sim que pessoa é bem boneiro Sim. e botar na fam na boneiro e casualmente na fam de disparcer. sim está dizendo inhas não famo te desfazendo o Sim. Pero tem coisa também que nós está lubidão ouve bom francês não tá mescla mais ali com indígena que indiano daí mescla com na África também não tá assim Nada mescla ali. Depois tá raia gente com descendência outra que tem fama francês. pero para nós na Bonaire tá com nós mestres de investigação para nós lá nós vezes se nós cana den caia grande. E se bucana na anterior. E se bucana na Rincon. E se bucana de inteira agora. Logo por mira a diferença de riqueza, pero também de quem estava a pessoa importante em praia. E se você vai inteira agora de Rincón, de Antriol, pode ver é tipo de castan, tá de gente outro tipo de gente. E nunca não há de Kralendijk quando visa caso de bara. Não, daí faz Rand Kralendijk sim. Sim. Para sobra de gente não custa tra casa de bara, não me estava buscando material de mondi, of de dam, of de tanque. Pero não terá casa também opi estrategicamente. Sim, pero é casa de en cidade, de outro tipo de material. Sim. Calque, todo tipo de coisa aí. Pero na posição de casa, está segundo vindo da cor. Sim, pero também é arquitetura, que mostra a diferença de riqueza e pobreza. Ok. Então, que casa que dá aqui panchi, então casa de palimaishi, que é data de palimaishi. Of year largo da tem de Sim. Então, é tipo de coisa é muito importante e nós temos fonte de não. Tem fonte fonte esquibi, mas nós temos fonte cantada, né? Que é cantiga de grupo de Rincón, que canta é cantiga Casa de Bara. Ah, de tutti frutti? De tutti frutti. E na magazine tem demonstração Sim. com atrás, né?
Pero botar com de magazine de rei, também botar com de tisquibico, estava da ti dag de panche. De tempo, ja. Sim. Sim. Pero te avio não sabe com esse número magazine de rei. Você tem nada para pôr do para aí. Não, pero é do magazine, seguro que é do magazine. Não, então não caminha também com toda a parte Ransom. Ransom. Pero de com o número magazine de rei. Na anterior também de magazine. Magazine de rei, sim. De com magazine de rei. Então, você me sabe, Quem- tem feral tem é importante com contura e cabeça de rei. É tempo, rei quando trata tempo. Essa é a coisa que nós temos que pôr uma chata de jornal. É com a fantasia puro. Sim, sim, está assim. Pero importante é que nós temos que ver que nós vemos e portretten que tem de gezag hebben. Pero na tour tem, passou na sequência foi 51, agora que nós saímos, Erna. Pero você tem pintura, gravuras de promene que estava da comandeur, loper que estava da comandeur, vice-comandeur, gezag hebben. Dat mensen die zijn dan daarmee. Sim. We zaten hier in kost eigenlijk te draaien. Zo eigenlijk, wanneer we dus in de playa que ainda tem pela estrutura também com negócio estava da core na Bonaire. Se papel como eu lá sabe assim, books lá vai estar mais importante tempo. Sim. Então se boa que nauticamente também sai com que só na Bonaire te pide mais fácil que tem. Só te conheci então tá seguir bem a terra como tá seguir bem. Então isso aí tá com o verdeel verdeling dat tá na Bonaire. Que é importante Guatemala dat tem, que é importante Fortnite tem, que é importante Fantasia, Slagbij, Labra, Washington dat tem. Só te conheci tu caminho está escrito Carpata. Sim, também tudo que nós temos escrevi, mas sobre a botanha com a família de Brod, que estava da dono de lá nós dizemos que era Slagbij. Sim, sim. E também estava da dono de Klein Bonaire. Sim. Também ainda tem casa de praia. Então botamos aqui inteiro e corrente de Slagbij para a praia estava a dominar para a família de Brod. Com um produto de cunuco, com um barco que estava a transportar o produto para outra isla. Pois, no comércio estava a basar riba na propriedade, na posição do governo e na dono de terreno. E quem mais tem? Estava a ter uma família. Essa parte sai também tem outra atividade. Sim, com essa linha. Sim. Pero botar também com a pessoa não combina de fogo. Sim, na bem assim, na negócio vai Suárez. Vai ter de vamos Saraus, em Suárez. Pero botar a família Herrera também. Herrera, que tá aí, Christmas. Sim. O abine foi de outra parte. Pero lo que é importante, Steven, tá para nós com nós mira a base de monumento, a base de pintura, por conta uma história também de esclavitud. Com mais completo, sim. Sim, está nanta sluit aan, nanta pega riba outro, para boa visto mais bom de a comunidade boneriana. E para esse tipo de coisa aí, penso de mais investigação. Tem hora tem coisa mais estranha, mas de comunidade, me dá ponto mas se gente branco está tentando elevação sim, né? Elevação está tentando dar por mim com ele preto qua. Combina ele com preto da casa como em branco. Tu que passa na Bonaire, tá passa. Dia tá passando na Bonaire na pessoa tá impossível para passar. Mas com na Bonaire você tá passando. Dia lista casa com libo mesmo, como botar? A persona da área 40. Ah, 45 não, pero prometo, ainda vai de conhecimento de que chama de 1900 mais ou menos. Com Portaibana da já acaba tá tem gente colosco, gente hamo colosco, né, parece né, tá casa com gente branco, muito branco. Sim, pero
Botinco hace una investigación antropológica. Sim. Para bewaar con Pero essa também está crescendo. com a samenstelling, com a composição de a comunidade estava sobre bobo bicene preto casa com branco, pero porta gente preto com casa com branco tá pessoa que estava mesclar acaba. Oh, mas claro que algo tem bom benefício, tem sucesso, tem coisa. Só tem mais aspecto de social, econômico de gente que está botando gente que expende. Né, gente não sei franco, se vem caso com mãe colocar, então mãe que dizem, ou bem, né, caso mãe voorbeeld. Sim. Mas quando a gente passa da comunidade, nós está papel de nada, mas a coisa que está na mente dele, que tem essa atitude ainda. Que man diz que outro para nós por Luiz Alonso também. Sim, por que não? Professor Luiz Alonso, na Sapamir tem outro Alonso. Não é Alonso, sim. De Luiz. E quizás ainda não sabe mesmo que Luiz Alonso estava ex-cativo. Sim. Of preto maneira e gaita bicho de tempo dava tem outro tipo de gente de color branco que colocou tá canaront que não tava problema. É isso. Pero aparentemente agora que tinha problema. Steven, nós chegamos no final do nosso programa, queria mais danke para escutar ajuda-nos tra o programa aqui e também é parte de meneer Luiz Alonso, que bij Groningen, bij Sapamir, e que tem descendente de Luiz Alonso, que sali voor de Kosovo, na lugar aí. E assim nós também que a história, o impacto da comunidade, não somente a comunidade poneriana, ou cruzoleño, ou de Islas do Caribe, mas também na país madre que colonizanos. E não olvida, a história é a atitude de gente. Ok. É uma boa definição. Arthur, me desejo tu coisa bom que daí passa com o último dia aqui, bom? Daqui. Dit is de zaal waar wij portretten hebben hangen van eigenlijk rijke en bekende Groningers van vroeger. Van onder tot boven, het is echt wel... Ja, helemaal vol. Veel. Ja. Veel van deze mensen waren ook betrokken bij slavernij op een of andere manier. En op welke manier waren ze dan betrokken? Sommigen die werkten voor de VOC of voor de WIC, of ze hadden plantages in bezit. En anderen die hadden bijvoorbeeld geïnvesteerd in zo'n compagnie of op een andere manier geïnvesteerd in de handel in bijvoorbeeld koloniale waren. Het ging dan vooral om status, om erbij te horen. Om erbij te horen? Ja, precies. Het ging om prestige. Ja. Deze man, Edzard Jacob Klant, dat was eigenlijk een lid van de Groningse plattelandsadel, dus die woonde op een klein kasteeltje in de provincie. En hij was een van de oprichtende directeuren van de West-Indische Compagnie. Dus hij was erbij betrokken dat ze echt een slavenhandel gingen doen. Als ik denk aan ons slavernijverleden, dan is Groningen niet de eerste plaats die in me opkomt. Nee, omdat de geschiedenis altijd heel vanuit het heden wordt benaderd. Hè? Dus wij denken nu heel vaak aan de Randstad. Maar Groningen was eigenlijk na Amsterdam en Zeeland toch het meest betrokken gebied. En dan niet alleen de stad, maar ook de hele provincie. Kun je me iets meer vertellen over deze plek? Nou ja, Sappemeer is een van de oudste Groninger veenkoloniën. Dit was allemaal, de stad Groningen had het hier voor het zeggen. Ze verdienen hier geld met het turf. Nou ja, dit is de Koepelkerk, een van de oudste gebouwen hier in Sappemeer. Je moet je voorstellen, 400 jaar geleden was hier niets. Wapen van de stad Groningen. Gebouwd door de stad. Nou, aan deze kerk zijn echt heel veel verhalen rond slavernij te koppelen. Ga maar zitten. Oké. Welkom in deze herenbank. Weet je wat dat is, zo'n herenbank? Wat is dit precies? Het is een VIP-plaats. Eigenlijk is dit gewoon de skybox van de kerk. Maar wie zaten hier dan? Nou, kijk, hierboven zie je nog een familiewapen. Dus het is helemaal gepersonaliseerd. En dit was van de familie Star-Lichtenvoort. En dat waren slaveneigenaren. Oké, dus die zaten hier op de mooiste plek in de kerk eigenlijk? Ja. Er was één Star-Lichtenvoort, die heette Cornelis Star-Lichtenvoort. Die was in de jaren 1760 naar Curaçao verhuisd. Daar trouwde hij met de dochter van een grote plantage-eigenaar. En zo werd hij zelf ook eigenaar van een plantage. En na een paar jaar keerde hij hier terug naar Sappemeer. En nam hij een aantal van zijn slaafgemaakten mee als bediende. Wie waren dat dan? Dat waren Louis Alons
En de moeder van Louis Alons, Sambo, en zijn zusje. Ja, kijk, en dit was dus het zomerverblijf van de familie Staal-Lichtenvoort. En zeer waarschijnlijk heeft Louis Alons daar gewoond, in het personeelsvertrek. En zijn leven hier, hoe zagen zijn dagen eruit? Nou ja, hij was vooral koetsier, dus hij reed met de wagen rond. En hij was verder gewoon eigenlijk algemeen bediende. Met hoeveel mensen woonde Louis hier dan? Louis die kwam hier met zijn moeder en zijn zusje. En dan op een gegeven moment lezen we in de bronnen dat hij een lokaal meisje blijkbaar heeft versierd en een kind heeft verwekt, buiten het huwelijk om. En dan moet hij dus met haar trouwen nadat het kind al geboren is. Dus zo komen we hem voor het eerst tegen in de bronnen. Maar even terug. Ja. Een Sappemeerse dus? Ja, lokale vrouw. Wauw. Ja. Dat laat dus eigenlijk wel zien dat hij hier onderdeel uitmaakt van deze samenleving. En hij heeft haar ergens ontmoet. Daarna volgden nog 6 kinderen, dus 7 kinderen in totaal. En toen zij overleed, is hij nog een keer getrouwd met nog een Sappemeerse vrouw. Maar dat zegt wel wat over hem, hè? Ja. Dat hij dus blijkbaar gewoon Heel charmant was. En ondanks, het is misschien een beetje gek om te zeggen, maar hij was natuurlijk gekleurd. Dat hij dus toch wel echt onderdeel is geworden van die maatschappij. Ik denk dat dat minder opmerkelijk was dan wij nu zouden denken. Want er waren hier allemaal mensen in de buurt die iets met de kolonie hadden. Er liepen hier ook meer mensen van kleur rond. Dus ik denk dat het helemaal niet zo gek was als we nu denken. Hij was natuurlijk tot slaaf gemaakt op Curaçao. Werd hier naartoe gebracht eigenlijk door zijn eigenaren. Ja. Hoe vrij was hij dan? Voor de wet was hij vrij. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat je zo'n afhankelijkheidsrelatie hebt als je hier door iemand naartoe bent gebracht, dat je toch niet volledig vrij bent. Maar eerlijk is eerlijk, we weten het niet precies. Maar hij heeft er dus wel echt alles aan gedaan om onderdeel te worden van deze maatschappij. Zeker, dat kun je wel zeggen. Hij heeft in ieder geval zijn genetische vingerafdruk hier achtergelaten. Want er zijn nog honderden mensen hier in de omgeving die rondlopen die direct van hem afstammen. Ik sta hier met 3 nazaten van Louis Alons. Hoe heet jij? Louis Alons. Jij hebt gewoon de complete naam. Ik draag nog de naam van die jongen die uit 1755 hier naar Nederland is gekomen als slaaf. Ja, en die connectie, hè? Wat doet dat met je? Dat je afstamt van iemand die tot slaaf gemaakt was? Ja, dat is heel bijzonder. Dan denk je van, wat gebeurt er? Hoe is het mogelijk? Het is niet meer zichtbaar, denk ik. En ja, dat is toch wel een beetje gepaste trots. Shaila, je hebt net een krans gelegd. Hoe voel je je nu? Ik ben heel erg blij dat ik dit heb kunnen doen. Het is een heel bijzonder moment. Jullie zijn hier met z'n 3. Kennen jullie elkaar al langer? Ik kende Louis al persoonlijk. Shaila heb ik alles gesproken over de telefoon en ja, via Facebook. En ja, best wel grappig als je erachter komt dat je dan verre neef en nicht bent. Best apart. En dat maakt het ook mooi in het leven om dat soort dingen te beseffen.